In Digibord wordt elke dag weer verrieden. We moeten de kring maar we elke dag weer opnieuw deel zetten. Materiaal moet alweer weer oproemen worden in de kosten. We kunnen niks inletten en dat is gewoon heel jammer. Het is al een jaar behelpen op AZC-squalle Papilio in Burgum. Er binnen te volle leerlingen en te min lokalen. Dat betekent bijgelijks dat het Boaterslokaal inrichten is als regulier leslokaal. En dat groep 2 verderop les krijgt in het gebouw van de bennenopvang. De squalle is dus te liets. Wilst het nieuwe gebouw nog geen 2 jaar mis. De Oekraïense instroom hadden we net verwachten. Hè? Dus de oorlog kwam en daar ben best een protoband die hier ook in de omjouwing wenje. En de regioband, dat is vooral kwam toch de coronatijd. Dat de gezinshereniging, dat worden wat langer. En die bandjes komen nou ook al leer. De squalle krijgt er nou 3 tijdelijke units bij. Die worden jonken het squalgebouw pleerst. En kunnen er om de docenten net gauw genoeg wezen. We zitten hier, we zitten in het speellokaal. Dus daarop blijkt al dat we gewoon te volle band hebben. Die we net meer in de lokale plaats kennen die we hadden. Dus ja, ze zijn ook gewoon echt nodig. Omdat de instroom van nieuwe band dreigt te versissen is, bloot het vereerst bij een tijdelijke oplossing. Wanneer de nieuwe units er binnen is nog net bekend. De gemeente die had tasstemming doen, dus het college had intussen een tasstemming doen. En nu ook in de voorbereidende werkzaamheden plakvinden. Nevens de gemeente Tietjerkstra-Diel is de procedure voor een omjouwingsvergunning intussen opstart. Het kind nog aan het zien om 12 weekend worden voordat dat klaar is. Daarna kan de plaatsing van de tijdelijke units inpland worden.